Bijna 600 kandidaten. ZVL kiest en vraagt zich af: wie is de mens achter de kandidaat? Dit uur. Wie is nou Johnny de Wit? Johnny de Wit is een geboren en getogen Terneuzenaar. Mm-hmm. Die vader is. Die man is. Die wat is? Een man van een vrouw. Oké. Ja. Okay. En gelukkig getrouwd in dit geval. Ik hou van het leven. Mm-hmm. Ik ben wel iemand die wel altijd zoekt naar het ondersteunen van de maatschappij. Dus ik vind dat ik een maatschappelijke opdracht heb ik aan mezelf opgelegd. Ja. Altijd al? Heel altijd je leven? al, ja. Was het in het kind Johnny al te merken? Dat weet ik niet. Daar vind ik in jouw lastig. Jeugd? In jouw jeugd? In mijn jeugd, ik denk wel ik ben vrij jong ondernemer geworden, 18 jaar. En daarin bekommerde ik me ook al bijvoorbeeld op de Golfslag had je een groep studenten of leerlingen in dit geval. Ja, dat is een school, hè, de Golf? Ja, dat was toen de school. En die konden dan bijvoorbeeld niet op school reizen omdat daar onvoldoende budget was. Mm-hmm. En dan dacht ik van oké, dan ga ik dat gewoon betalen. En dan kunnen die gasten wel wel mee ondernemerschap. Ja, zeg maar. ja. Je bent dus hier opgegroeid, actief geweest. Als je terugkijkt, wat voor nest kom jij nou? Waar stond jouw wiegje? Ik hoor oorspronkelijk uit Sluiskil. Mm-hmm. Door omstandigheden heb ik heel vroeg mijn ouders verloren. Ik was 10 en 11 jaar. Oké, dat is heel jong. Ja, gelukkig 2 oudere zussen waar ik dan mijn jeugd kon doorbrengen. Mm-hmm. Dat ging goed. Ja, ik heb gewoon een fijne jeugd gehad. Ondanks het gemis van je ouders uiteraard. Ja. Maar wel snel op je eigen benen staan. Ja. En daardoor denk ik dat ik ook wel een beetje gevormd ben. Ja. Ben jij een kind van de streek, zal ik maar zeggen? Ja. Ben jij Terneuzenaar of ben je Zeeuws-Vlaming? Ik denk dat ik een echte Terneuzenaar ben, maar ik ben wel echt trots op Zeeuws-Vlaanderen. Ik heb een dochter die woont in Tilburg. Mm-hmm. Die vindt aan Zeeland, Zeeuws-Vlaanderen minder, omdat er te weinig te doen is. Dan ben ik wel fel. Dan noem ik alles op wat hier gewoon wel geweldig is. En hier is niks te doen. Nee, zeggen ze dan. En dan zeg jij? Ja, dat is wel waar. Je moet het wel opzoeken. Je moet er ook wel voor openstaan wat er is. Ik bedoel, we hebben best veel, hè. En natuurlijk, het kan altijd beter. Maar ja, goed. Het moet ook haalbaar zijn. Het moet haalbaar zijn. Ja. En daarom moeten we ook zorgen dat we hier meer inwoners krijgen. Hoe kunnen we dat doen? Wat ik net noem. Zorgen dat er de juiste voorzieningen zijn. Ja, en wat zijn dat? Nou, dat is bijvoorbeeld onderwijs. Dat is zorg. Dat is veiligheid. Dat is bijna een linkje naar de campus, zal ik maar zeggen. Ja. Doe je het erom of niet? Nee, dat doe ik niet. Dat was nee, hoor. Dat was mogelijk. Ben je voorstander van de campus? Zeker. Ik ben wel een van de grondleggers om de campus te verplaatsen. En de VO-school richting de Vliegende Vaart. Ja, maar die nu moet, ja. Als jij wilt dat er meer mensen naar hier toe komen, moet je allemaal dit soort dingen kunnen faciliteren. Nou ja, niet alleen voor de nieuwe, maar ook voor de huidige. Kijk naar de ondernemers, kijk naar de grote bedrijven. Vroeger hadden we een LTS, waar structureel technisch personeel vanaf kwam. Die zijn we kwijt. Ja. Dus als je dat is een gemis. Dat is een gemis. En als je dan door middel van een campus die technische opleidingen terug kan halen, is dat een win-win. Dat is mooi. Jij stapt uit de VVD. Dan lag je niet, past er niet meer bij jou? Nee, dat was voor mij niet lokaal genoeg. En dat wil niet zeggen dat ik niet naar de grote stukken kijk. Want je hebt straks een kerncentrale, de AZC, je hebt de grote bedrijven. Daar hebben we allemaal mee te maken. Ja, natuurlijk. Maar ik wilde gewoon meer ruimte. En die krijg ik bij Top wel. Om vooral op dat sociaal domein te zitten. En op sport en ondernemen. En daar ligt ook mijn hart. Het bankdruk, ik hoor, jij sport nog steeds? Ja, ik heb toevallig 14 maart weer mijn eerste wedstrijd sinds 1,5 jaar. Wat ben jij nou, Johnny, ondertussen? Ik word 58 mei. Oké. Ja, ik heb wel zelf kennis. Hè. Ik bedoel, ik ga me niet vergelijken met Olympische sporters. Maar ik doe nog steeds. En ik ben even een tijdje uitgelegen. Ik heb tijdens het fietsen ben ik gevallen. Heb ik mijn heup toen gebroken. En dat duurt wel langer nu? Een nieuwe heup gekregen. Kon ik even niks. Oké. Maar goed, in januari, ik ga er gewoon weer aan beginnen. Dus en dat ging? Ja, dat ging. Oké. En ik ben gewoon weer lekker bezig. Ik weet niet of het een topwedstrijd wordt. Het is vrij kort. Is dat belangrijk? Of is het fijn dat je gewoon bezig kunt zijn? Uiteindelijk ga je moeten winnen. Oké. Dat vind ik eerlijk van je. Ja. Is muziek belangrijk voor jou? Ja. Ja, waarom? Dat geeft me een rust. Als ik in de auto zit en ik kom van mijn werk of ik heb een drukke vergadering gehad, dat vind ik heerlijk. Maar ik hou van alle muziek. Ja. Echt alle muziek. Hoe luister jij? Behang of aandachtig? Dat kan allebei eigenlijk. Ja, dat ligt een beetje aan je moment en wat voor humeur je zelf ook bent. Ja, dat is waar. Waar moet jij het van hebben, denk je? Wat is jouw kracht als lokaal bekend gezicht? Vertaal het naar de politiek. Mijn kracht? Ik denk groot netwerk.
Kijk, ik doe natuurlijk aan krachtsport. En in het begin vond ik dat... En kijk, ik hou van die sport. Maar word ook wel vaak een beetje afgeschilderd krachtsport. Weet je wel, oh ja. En ik hoop veel, ook dat... Ja, daar hoop wel... Pilletjes slikken en ja. dat soort dingen. En ik hoop wel dat mensen me ook op inhoud willen beoordelen. Hè? Dus ik heb best wel een verleden. In de zin van best wel 15 jaar ondernemer geweest. Ik ben 13 jaar docent geweest. Secretaris examenbureau. Ik zit nu als beleidsadviseur sport, bewegen en preventie in de gemeente Sluis. Dus ik heb ook wel gewoon, hoop ik, dat mensen me daarop beoordelen qua inhoud. En niet alleen op die kilo's. Nee, precies. Ja, en ook toch wel die maatschappelijke inzet. Het is niet dat ik nu de laatste maanden in één keer me extra ga inzetten, omdat het verkiezingen is. Ja. Dan kan ik echt wel zeggen, dat doe ik al 4 jaar. Jij staat op nummer 13. Ja. Dat is niet per se verkiesbaar, hè? Is dat bewust? Ja, dat is een bewuste keuze in die zin. Op een gegeven moment wilde ik naar een andere partij toe. Ik voelde me gewoon niet op mijn gemak bij de VVD. Niks te nadeel van de VVD verder. Dat heb je uitgelegd. Toen werd ik gevraagd door Jos en Mark de Haas. Jos Verdurm en Mark de Haas. Wil je niet bij ons komen? Dan kun je samen met Mark op sociaal domein zitten. In samenleving, sport en lokaal ondernemers en de grote industrie. Ik zei oké, dat is goed. En alleen, ja, je komt in zo'n nieuwe partij en je wil gewoon zorgen dat dat goed verloopt. Ja. En ik vind, dat is een beetje vanuit de respect, dat je mensen hebt die al 10, 15 jaar bij zo'n partij zitten. Dat je dan niet zegt van, hé, ik wil nu op plek 5. Ja. Ga jij maar naar plek 13. Want dan heb je al een verkeerde start. Ja. En het is aan mij nu om te zorgen dat mensen me vertrouwen. En dat ik die voorkeurstemmen haal. Jij komt inderdaad even, dat vind ik, daar ga ik me niet mee bemoeien. Oh nee hoor. Nee, daar hoort erbij. Je moet voor alle onderwerpen aandacht hebben. Alleen, je kunt niet overal maximaal verstand van hebben. Dat is waar, maar heb je hulplijnen voor? Daar heb je hulplijnen voor. En dus je moet heel zorgvuldig kijken, waar ga ik me wel op inzetten? En waar heb ik echt een bijdrage die toevoegt? En waar moet ik meer op mensen leunen die er dus meer verstand van hebben? Oké. Johnny, tot zover. Ja. Ik wens jou succes in je campagne.